Op 18 maart gaan we naar de stembus voor die Provinciale Statenverkiezingen. En onze verslaggever Joris Kreugel die gaat tot die tijd elke dag de straat op om te flyeren met politieke partijen. En vandaag gaat hij op pad met de PvdA in Friesland. Allebei een rood jasje. Wanda Ottens. Tas, wat zit er allemaal in? Voor lekkers? Geen rozen? Nee, de Janne Wietske zit erin. Dat is ons foldertje. En daarnaast zit er nog een flyer in. En daarin wordt de lokale kandidaat, en in dit geval ben ik dat, gepromoot. Laten we de straat inlopen. Het is niet de goudkust van Heerenveen, hè? Nee. Wijk, hè? De Arbeid, ja, dat moet de PvdA zijn, hè? Zo, even lekker lang die bel, hè? Ja, precies. Goedemiddag. Hallo, mijn naam is Wanda Ottens van de Partij van de Arbeid. Hi, hoi. Op 18 maart zijn de verkiezingen. Ja. Bent u ook van plan om te gaan stemmen? Jawel, maar ik zou nog niet weten waarop. Wat zijn voor u belangrijke punten waarvan u denkt... Daar heb ik nog niet echt over nagedacht. De Partij van de Arbeid vindt in ieder geval werk, zorg, onderwijs, duurzaamheid. Hele belangrijke thema's en werkt daar ook al 4 jaar heel hard aan. Ja. En wil daar zeker ook de komende jaren weer mee verder gaan. Ja. Oké, nou, dat is interessant. Ik ga het doornemen. Dank u wel. Goed, Oké, tot ziens. dag. Dag. Nou, die zijn niet thuis. Nee, die zijn niet thuis. Het kost wel wat meer energie, hè, dit. Dan wanneer je gewoon in de winkelstraat... Ja, het kost wel meer tijd, maar we stoppen wel in ieder geval een blaadje met een folder in de bus. Dus dan weten de mensen in ieder geval dat we lang zijn geweest. Goedemiddag, hallo. Ik ben van de Partij van de Arbeid. Ja? Wanda Ottens, hoi. En of u ook gaat stemmen. Ook dat, ja. En mag ik vragen of dat Partij van de Arbeid Dat wordt? weet ik nog dat niet. Weet u nog nee, niet. dat weet ik nog niet. Wat is voor u belangrijk? Van vroeger zijn we wel van de Partij Ja? van de Arbeid, Ja. maar ja, de laatste tijd dan gaat dat niet altijd, vind ik, goed. Hè? Jullie doen je best in ieder geval, hè? Ja. Wat is voor u belangrijk voor de Provinciale Staten? Nou ja, zoveel dingen, hè? Dat kan ik zo niet uitleggen. Nee. Goed, fijne ja, dag. voor de moeite. Ja. Tot ziens, Dag. dag. Met deze mevrouw ook, ja, die heeft altijd wel PvdA gestemd. Die twijfelt nu. Hebben jullie nou ook last van de landelijke politiek als partij op provinciaal niveau? Ja, daar hebben wij wel last van. Ik ben trots dat de Partij van de Arbeid zijn verantwoordelijkheid neemt. Begrijpt de zorg van de mensen ook heel erg. Ja, daar hebben wij last van. Goedemiddag. Hallo, ik ben Wanda Ottens van de Partij van de Arbeid. Weet u al wat u wilt gaan stemmen? Het is allemaal één zootje, één pot nat. En wat heeft u in het verleden altijd gestemd? De PvdA. Maar daar bent u nu niet meer zeker van. Nou, mijn man is vorig jaar overleden en die moest niks meer van de Partij van de Arbeid hebben. Ach, en weet u ook waarom dat zo is? Nou, hij zegt, je schiet er niks meer op, het is allemaal een zootje. Ja, precies. Ja, daar kan ik ook niet zoveel aan veranderen. Maar ik zou zo graag horen wat dan. Nou, ik geef u in ieder geval een mooie folder mee. Mooi. Oké, fijne middag verder. Ja, jullie ook. Dag. Op het moment dat iemand zegt, goh, ik vind het bijvoorbeeld lastig dat er bezuinigd wordt op een bepaald gedeelte, dan kun je daarover in gesprek met elkaar gaan. Maar op het moment dat iemand zegt, ja, ik vind het een zootje, dus ik twijfel, maar vindt u dan een zootje? Ja, dat weet ik niet zo goed. Ja, dat is natuurlijk heel moeilijk praten. Lijst 1, nummer 7. Vorige keer met voorkeurstemmen erin gekomen. Wat is uw punt eigenlijk wat u wilt gaan bewerkstelligen hier in Friesland? Ja, wat ik heel belangrijk vind is goed werk voor iedereen. Want wat heeft u in de afgelopen 4 jaar bereikt? Wij hebben het programma Workje voor Friesland bij gehad. Dat betekent dat er nu ongelden. Hè? Dus de grote spaarpot van de provincie is aangebroken. En daar zijn miljoenen in structuurversterking en werkgelegenheid gestopt. Dus we hebben heel veel banen daarin weten te krijgen. Wanneer bent u tevreden? Wij willen graag de grootste blijven in Friesland. En dat is wel ons doel.